11 november. We hebben het gisteren gehad, dat de Heer die adviseert ons om geen schatten op de aarde te verzamelen, waar roest, mot, alles kan verderven. En waar ook dieven zijn om in te breken en te stelen. We gaan verder in Mattheüs 6, vers 20 en 21, dat is het vervolg. En hij spreekt er eigenlijk weer zo over. Maar verzamelt u voor u schatten in de hemel. Dat is een belangrijke bezigheid. Zoek ervoor. Leef ervoor. Dat moet je passie zijn. Verzamel schatten voor u in de hemel, waar geen mot of roest verderft. Dat zegt de Heer. En waar dieven niet inbreken of stelen. Komt geen dief de hemel binnen om het bij je weg te roven. Niemand. En wat je bezit in je hart, als je het vasthoudt, kan niemand het van je weggeven. Niemand. Niemand. Want waar uw schat is, daar zal ook uw hart zijn. Dat is de conclusie van de Heer, uiteindelijk. Als je een schat verzamelt van deze aarde, en je denkt dat je daarmee gelukkig bent, dan zal daar je hart in zijn. Maar dan ben je arm in de hemel. Nee, je hebt helemaal niets. Want op aarde wordt dan de roest en de mot, die gaat ze helemaal verwoesten, ontoonbaar maken. En dat niet alleen. En de restanten worden door dieven en door rovers, die breken in en die stelen ook nog eens alles. En uiteindelijk ben je straatarm. Ik wil niet straatarm straks in de hemel zijn. Dat is niet het allereerste doel, want het allereerste doel is dat ik Jezus wil ontmoeten in de hemel. Mijn redder en verlosser. Maar hij zegt, onze schat is in de hemel, dan is ook je hart in de hemel. Is je schat op aarde, dan zal ook je hart op aarde zijn. We moeten dus zoeken het blijvende. Datgene wat blijft en waar geen verderf is. En waar niets kan weggeroofd worden. Zoek dat, bedenk dat, leef daarvoor, kies daarvoor, ook vandaag. En mensen komt steeds in aanraking met deze dingen. Elke keer moet mensen kiezen. Houdt het dan nooit op, zult u zeggen? Nee. Want elke keer als u kiest, komt daaruit weer een nieuwe keuze voort. We zullen doorlopend moeten kiezen. Steeds onze prioriteiten bij moeten stellen. Dat zoek ik, dat bedenk ik, daar leef ik voor. God zegen je.